Oplichter voor de rechtbank. Hij zou bij een aantal bejaarden de pinpas hebben afgetroggeld. En ik ben er gewoon helemaal zelf met mijn domme hoofd gewoon ingeluisterd en ingestonken. En verder in deze uitzending. Egels verhongeren bij bosjes. En parcours kustmarathon weer veranderd. Goedenavond. Tegen een 28-jarige Amsterdammer is 1,5 jaar gevangenisstraf geëist. De man moest vandaag voor de rechtbank verschijnen in een zaak over bankpasfraude. Onder meer 9 hoogbejaarden uit Goes, Kortgene en Axel zijn voor ruim €47.000 opgelicht. Toch is het bewijs in deze zaak mager. En bij de rechtbank in Breda is Mercy Kamermans. Mercy, hoe zit dat precies? Ja, de man moest voorkomen voor verschillende oplichtingszaken. En juist voor die zaak waar die hoogbejaarde mensen hun pinpas werd afgetroggeld, daarvoor is hij vrijgesproken. Want de man zou herkend zijn door de politie op camerabeelden. Hij zou degene zijn geweest die steeds met die gestolen pinpassen aan het pinnen was. Maar ja, er is niet voldoende overtuiging, ook niet bij het OM, dat hij dat echt was. Hij heeft ook een alibi voor sommige momenten. Dus voor dat onderdeel is hij vrijgesproken. Voor andere oplichtingszaken, ook buiten Zeeland, ja, is er dus wel een eis van 1,5 jaar. Nou heb jij een van die Zeeuwse slachtoffers gesproken. Hoe ging dat bij hem? Ja, die man werd opgebeld op een goede dag door een hele aardige mevrouw. En zij zei dat er problemen waren met zijn bankrekening, dat er geld zou worden afgeschreven. Nou ja, een heel verhaal. Hij heeft het mij ook zelf verteld. Bart uit Goes van 82 jaar. Op een gegeven moment dus werd ik opgebeld door een hele sympathieke stem. Een vrouw was dat. En die zei, ja, maar u staat op het punt om, ik geloof iets van €1100 naar een rekening in Zuid-Frankrijk te sturen. Is u dat bekend? Ik zei, nee, daar weet ik niks van. De vrouw aan de telefoon weet Bart ervan te overtuigen om zijn pinpas en code af te geven aan een man die even later voor de deur staat. Zijn pas zal vernietigd worden en ze beloven hem een nieuwe. Ik ben er gewoon helemaal zelf met mijn domme hoofd gewoon ingeluisterd en ingestonken. Als een vrouw op een gegeven moment een hele aardige en mooie stem heeft, ja, dan ben ik al bijna weg. Terwijl ik dan nog maar toch wel in de 80 ben. Als hij zijn zoon later die dag aan de telefoon heeft, gaan de alarmbellen rinkelen. En toen vertelde ik dat verhaal. Hij zei, maar je moet meteen de bank opbellen, want dit ruikt helemaal niet goed. En nou ja, toen hadden ze eigenlijk al 2 keer €2000 van mijn rekening afgehaald. De €4000 die de oplichters spinnen heeft hij inmiddels teruggekregen van zijn bank. Toch is er nog altijd iets waar hij mee worstelt. Wat het bij mij dus blijvend aangericht heeft, dat is dat ik niemand meer vertrouw. En dat vind ik het enige vervelende waar ik nog steeds mee zit. Mercy, wat was het verhaal van de verdachte? Hij gaf toe dat hij geen lievertje is. Hij heeft een strafblad van maar liefst 16 pagina's en ook al veel eerder vastgezeten. Maar hij zei, ja, met deze oplichtingszaak heb ik gewoon echt niks te maken. Jullie hebben de verkeerde. Het is afwachten wat de rechtbank hiervan vindt. Over 2 weken wordt er uitspraak gedaan. Dankjewel. Bij egelopvang De Mikke in Middelburg zijn al meer dan 100 egels opgenomen. De egels hebben het zwaar door de aanhoudende droogte. Die diertjes die gaan op zoek naar voedsel, wat er eigenlijk niet is, en naar drinken. En ja, dat is er ook heel weinig, want plassen en zo zijn er niet meer. Dus ja, ze krijgen dorst en honger. De Mikke krijgt veel jonge egels binnen van wie de moeder is doodgehongerd. Soms zijn ze zo zwak en zo slecht eraan toe en dan lukt het ons ook niet meer. En dat went dus nooit. De egelpopulatie neemt sterk af, want ook de afgelopen jaren was het zo droog. Heel vervelend om te zeggen, we zijn het gewend. Want we moeten het niet gewend zijn natuurlijk. Hè? De moeders moeten het zelf kunnen. Maar ja, dat gaat dus door de klimaatverandering gaat dat dus veranderen.
De fractievoorzitters van de Raad in Vlissingen praten op dit moment met de burgemeester over Rescue. Op verzoek van de oppositiepartijen. Ze willen meer weten over waarom het evenement op de boulevard geen vergunning krijgt, terwijl het over 3 weken al plaats zou vinden. De gemeenteraad gaat daar niet over, maar wil graag weten hoe het zit. Vooral omdat de organisatie van Rescue zegt dat alles wel goed geregeld is en de burgemeester zegt van niet. De bossen komen terug in de kustmarathon. Een lang gekoesterde wens van organisatie en deelnemers. 3 edities lang werd er een andere route gelopen door onenigheid met Staatsbosbeheer. Nu komen de bossen bij Westerschouwen weer terug in het parcours. Het bos van de Manteling niet, dat is te kwetsbaar, maar de duinen van de Manteling zitten er wel weer in. De veehouderij heeft de toekomst. Dat is de centrale boodschap van de Zeeuwse Fokveedag in Aagtenkerke. Die werd vandaag voor het eerst in 5 jaar weer gehouden. Eerst was er een hittegolf die roet in het eten gooide en daarna kon het niet doorgaan door corona. Dus stonden zowel de boeren als de koeien te trappelen. En om die centrale boodschap te onderstrepen was er ook een competitie voor de allerkleinste. Die werd gewonnen door de 3-jarige Olivier en zijn koe Noortje. Ben je er blij mee, Olivier, dat je gewonnen hebt? Zeg maar ja. Heel spraakzaam was hij niet, de kerstverse winnaar. Maar zijn trotse moeder hoopt in ieder geval dat hij in haar voetsporen treedt. Ik hoop het wel. Zou wel mooi wezen als het nog kan, hè? Ja, daar gaan we voor strijden dat het kan. Als je ziet hoeveel passie en liefde mensen hierin steken, ja, dan moet dit gewoon blijven bestaan. Schelden, intimideren, drugsdealen. Bezoekers en ondernemers van winkelcentrum Douwendalen in Middelburg klagen al jaren over hangjongeren die overlast veroorzaken. Gisteren melden we dat het door verschillende initiatieven nu wat rustiger is in de wijk, maar de winkeliers blijven op hun hoede. Rondhangen, blowen, roken, fietsen door het winkelcentrum. Geen respect hebben voor oudere mensen. Ja, je werd gewoon uitgesproken voor alle ziektes, zeg maar, om zo maar te noemen. Ja, dat is gewoon jammer. De ondernemers in winkelcentrum Douwendalen zijn inmiddels wel wat gewend. Rondhangende jongeren zorgen regelmatig voor overlast. De winkeliers hebben zo een eigen manier om met de jongeren om te gaan. Op een gegeven moment was ik hier aan het schoonmaken en toch rondhangen en een paar keer gevraagd of ze weg wilden gaan. Toen heb ik gewoon emmer water gepakt, emmer water door het hele gang gegooid. De schoenen waren net niet nat, maar de boodschap was duidelijk. Ik spreek ze gewoon aan op een normale manier. Ik ga niet lopen gillen, ik ga niet lopen schelden. Heeft naar mijn idee ook helemaal geen zin. Dus ik spreek ze eigenlijk aan op een niveau zoals ik ook aangesproken zou willen worden. En dat waarderen ze eigenlijk wel. Ik zie jou hier een beetje rondhangen in het winkelcentrum van Douwendalen. Doe je dat vaker? Ja, hier ben ik wel vaak. En waarom spreken jullie dan in het winkelcentrum af? Ik weet niet, het is gewoon een beetje de plek of zo. Het is gewoon mijn buurt hier zo, dus ja. Nu wordt er ook wel eens gezegd dat jullie overlast veroorzaken. Snap je dat een beetje? Ja, dat snap ik wel, maar dat zijn wij niet echt. Maar dat zijn meer die anderen die hier echt vaker zijn. In de avond en zo. De laatste tijd is het overigens redelijk rustig. Al is het wel afwachten hoe de zomervakantie gaat verlopen. Als het is zoals vorig jaar, dan maak ik me wel een beetje zorgen. Ja. Maar goed, we hebben best wel steun aan de nieuwe BOA. We hoeven te bellen en in principe staan ze dan ook wel vrij snel. En de jongeren weten nu ook dat als ze zelf misgaan, dat ze dan uiteindelijk wel weer behoorlijk wat boetes kunnen gaan krijgen. Ook Erik heeft een positieve draai gegeven aan de overlast van de jongeren. 3 van de jongens die voorheen wel rondliepen in het winkelcentrum heb ik in dienst. Die hebben wel gerealiseerd dat het een bedrijf is en dat we daar toch centen moeten verdienen. Daardoor dat ze hebben gecommuniceerd naar hun vrienden, zijn ze bij mij voor de deur redelijk rustig en komen wel eens langs, zwaaien, maar dat is eigenlijk wel het. Ondernemer Patrick Lammers is de oom van de doodgestoken Tim van der Steen. Hij probeert die heftige gebeurtenis aan te grijpen om de jongeren aan het denken te zetten. Ik heb dezelfde jongeren die hier rondlopen, heb ik ook gezien tijdens de stille tocht. En als je ze ook aanspreekt, wat ik ook heb gedaan, dan wil ik ze er ook wel op wijzen op dat stuk zinloos geweld. Meer dan zinloos. En dan denk ik ook van, jongens, dit wil je niet, hè? En je kan zelf kiezen. Kies je voor een goede kant of kies je voor die kwaaie kant. En heb je ze gewoon als individu, dan zijn het hartstikke lieve jongens. En in die groepsvorming, dan denken ze inderdaad dat ze gewoon groter zijn, stoerder zijn, noem maar op. En dan heb ik ook gezegd van, kijk wat er gebeurd is met mijn neefje. En dan wil ik niet continu mijn neefje erbij gaan pakken, maar het is hier wel gebeurd. En hij is wel gewoon vermoord, en Bruut ook. En ik denk ook niet dat die jongeren dit willen, echt niet. Het gedateerde winkelcentrum wordt op dit moment opgeknapt.
De ondernemers hopen dat die nieuwe look een boost geeft aan de sfeer en het gevoel van veiligheid in het winkelcentrum. Vanmorgen viel hier en daar wat regen, vooral op Schouwen-Duiveland. Vanmiddag kwam er meer zon. Het werd 22 tot 23 graden. En dan komt er morgen een graadje bij en verder wisselen zon en wolken elkaar af. Dat was Zeeland Nu. Hou de website of app in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. Een fijne avond.